U heeft 34 jaar voor de klas gestaan. U heeft zich ontwikkeld tot een politicus. Is daar een terrein geweest dat u nog les gaf en al politiek actief was en dat ze dacht op die school, hoe zit dat eigenlijk? Kunt u zich nog herinneren hoe die overgang plaatsvond? Ja, ik ben niet heel direct de actieve politiek ingegaan. Ik ben eerst bestuurslid geworden van een vereniging Beter Onderwijs Nederland. Van Ad Verbrugge. En die vereniging die heeft geprobeerd om die verslechterende kwaliteit van het Nederlandse onderwijs op de politieke agenda te krijgen. En als bestuurslid onderhield ik de contacten met Den Haag, zeg maar, met de woordvoerders van al die verschillende partijen. En op die manier ben ik ook met Martin Bosma in contact gekomen van de PVV. En hoe werd daar toen op uw school over gesproken? Ja, op mijn school sprak ik daar niet zo over. Het onderwijs is een nogal linksig milieu, zal ik maar zeggen. En daar ga je niet aan de grote klok hangen dat je een overtuigd PVV'er bent. Ik was wel gelieerd aan Pim Fortuyn en aan de LPF, dus dat wist men wel. Maar ja, goed, in Rotterdam was dat een wat minder probleem kennelijk. Maar de PVV was voor veel mensen toch een stap te ver in het onderwijs. Welk aspect van de PVV vonden deze onderwijsmensen te ver gaan in dat opzicht dan? Dat u dacht, nou ja, de PVV die, heeft dus natuurlijk hele duidelijke, heel vooruitstrevende standpunten als het gaat om het aanpakken van de massa-immigratie. En juist in dat deel van Rotterdam waar ik werkte, Rotterdam-Zuid, dat was natuurlijk toch dat deel, ja, dat is een gebied van Nederland wat het misschien wel het meest geleden heeft onder het geweld van de massa-immigratie, denk ik. Die wijk, dat is niet zomaar een wijk, hè. Er wonen 240.000 mensen. Die is natuurlijk in de loop van 20, 30 jaar ongelooflijk van karakter veranderd. Ja. En dat heeft natuurlijk heel veel gevolgen gehad. Ook voor het onderwijs? Ook voor het onderwijs, natuurlijk. Ja, we vroegen dit aan u omdat het misschien ook een beetje kleur geeft aan wat een beetje een discussiepunt is. De uitlatingen van een van de bestuursleden van de vakbond. En dit heet meneer Kiertz. En die heeft het volgende, we hebben het van de radio, over u gezegd. Ik wil er wel even op wijzen dat op dit moment ik kritiek heb gekregen van 2 heren. De heer Beertema en Elias, die op de schandelijkste wijze gewoon zegt, leraren melden zich maar ziek. En racistische uitspraken maken over mijn Marokkaanse leerlingen, de heer Beertema. De heer Beertema heeft altijd gezegd, en u weet dat is de PVV-tekst, moslimkinderen zijn minderwaardig, moeten af van de Koran, die hoofddoek moet eraf, enzovoort, enzovoort. Ik schaam me voor de aardige Marokkaanse kinderen die ik in de klas heb. Hoe is uw contact met de vakbond op het ogenblik? Dat is niet bestaand op het ogenblik. Kijk, we hadden het net voor de uitzending even over hoe ik omga met kritiek van mensen en zo. Nou, die kritiek een beetje boer roepen en zo, of een krentenbol gooien, dat vind ik allemaal niet zo erg. Dit vind ik wel heel ernstig. Dit is iemand die als woordvoerder van een formele vakbond zo verschrikkelijk om zich heen slaat en met beschuldigingen komt dat ik racistisch zou zijn. En dat ik altijd zeg, want dat hoor ik hem zeggen, dat Marokkaanse kinderen minderwaardig zijn. Ik heb 34 jaar van mijn leven heb ik gedeeld met Marokkaanse meiden, met Turkse meiden, met Antilliaanse, Surinaamse enzovoort. En dan bedoel ik ook echt gedeeld. Hè. Ik werkte in het middelbaar beroepsonderwijs. Dat is een moeilijke vorm van onderwijs, waar heel veel sociale problematiek samenkomt. Ik heb ontzettend veel gesprekken gevoerd met die meiden over het wel of niet dragen van hoofddoekjes. U was tegen, dacht ik. U was tegen. Tegen die hoofddoekjes? Ja. Ja, uiteindelijk, tuurlijk. Ik ben daar tegen. Ja, maar ik denk dat in dat licht moeten we misschien de kritiek van meneer Kiertz zien. Ja, maar nee, hij zegt ik ben racistisch. Ja, dat zegt hij, ja. Ik vind moslimkinderen minderwaardig, dat zegt hij. Ja. En dat vind ik te schandalig verboren. Waarom dient u eigenlijk geen klacht in? Dat is gewoon smaak. Nou ja, ik heb erover gedacht, maar je moet ook niet alles willen juridiseren, denk ik. Ik ben er erg door gegriefd, dat moet ik wel zeggen. En ik zou het ook goed vinden als deze meneer of gaat aantonen waar ik dan altijd gezegd heb dat die kinderen minderwaardig zijn. Of hij biedt ze excuses aan. Ja, en als hij dat zou ik netjes vinden. En als hij dat niet doet? Dan is de AOB, die FNV-vakbond, voor mij geen enkele gesprekspartner meer. Ja. En dat is wel lastig, want er is een soort machtsstrijd aan de gang, lijkt wel.
En ik denk dat ik met die 1040 uur, die ik toch graag wilde vasthouden, toch tamelijk succesvol ben geweest. Ja, maar dat moeten we even uitleggen. De minister was oorspronkelijk van plan om het op 1000 uur te houden en is onder druk van de PVV en met name onder druk van u teruggegaan naar 1040 uur. Dat was een van de eisen van de stakende leraren gisteren om dat weer terug te brengen naar 1000. En ze wilden ook die week vakantie terug. Begrijpt u hun woede helemaal niet? Nee. Ik begrijp het eigenlijk helemaal niet. Wij hebben wij zijn gekomen met het idee van... jongens, je kan niet terug van 1040 naar 1000 uur in een tijd... dat er zoveel consensus is, gewoon onder ouders, onder bedrijven, onder iedereen eigenlijk... dat er sprake is van een kenniscrisis. Jonge leraren kunnen niet meer spellen, ze kunnen niet meer rekenen, ze kunnen niet meer cijferen... ze hebben geen idee meer waar die Nederlandse of die westerse cultuur voor staat... Er is echt sprake van een kenniscrisis. Maar als je dan meer les moet gaan geven. Dat kan precies. Maar als je meer les moet geven, terwijl er tegelijkertijd bezuinigd wordt, dus met minder mensen, dan wordt de druk natuurlijk wel erg groot om die kwaliteit te kunnen leveren. Er wordt niet bezuinigd. Kijk, je kan die lump sum heet dat. Die scholen krijgen allemaal 1 zak geld en die moeten ze zelf inzetten in het onderwijsproces. Ja, die scholen maken zelf keuzes. Als die ervoor kiezen om een heleboel managers aan te stellen... of in een heel chic bestuurskantoor ergens te gaan zitten... tussen de naaste ABN en de ING... Maakt u niet een beetje een karikatuur van de onderwijswereld? Nee, want in het mbo was dat wel degelijk zo. In het hbo, daar was sprake van een systeemcrisis. Ik kijk even naar de financiële man. We hebben het nu over het voortgezet onderwijs. We hebben het nu over het voortgezet onderwijs. Maar het voortgezet onderwijs leidt wel al die kinderen op... al die leerlingen op die uiteindelijk op die pabo's terechtkomen... en op die hbo's. Maar als die leraren nou niet voldoende geëquipeerd zijn... want dat zegt u eigenlijk, dat ze soms de dingen niet goed weten... en dat ze het daardoor ook niet kunnen overbrengen... dan is toch niet de oplossing om ze nog maar meer les te laten geven? Ja, weet u dat ik dat niet begrijp? In Rotterdam bijvoorbeeld hebben ze dat voorbeeld uit de Verenigde Staten overgenomen van summer schools. Nou, dat vind ik een ontzettend sympathiek idee. Die leraren die daar in de zomervakantie gaan ze met al die veel allochtone leerlingen... met achterstanden, taalachterstanden, kennisachterstanden... gaan ze zomers extra lesgeven. Hartstikke leuk. Ze maken daar echt mooie, gezellige weken van. Maar eigenlijk ben je dan bezig met een enorme uitbreiding van die onderwijstijd. En dat werkt. Ja. In het basisonderwijs zijn we bezig met voorschoolse opvang. Die kleine peutertjes gaan al naar school. We zijn bezig met naschoolse opvang. Dat is allemaal uitbreiding onderwijstijd. Dan kan je mij niet wijsmaken dat die kwantiteit helemaal niets met kwaliteit te maken heeft. Natuurlijk is dat zo. Ja. Nee, maar zou het niet moeten zijn dat je moet zorgen dat de leraren zelf ook beter worden? Dat er gewoon betere leraren zijn. Ja, die alleen en kleinere klassen. Dus het is allemaal uit te leggen waardoor je toch beter onderwijs moet krijgen. Ja, kleinere klassen is erg aanvechtbaar hoor. Dat lost niet zo heel veel op. Tenzij je teruggaat naar hele kleine klassen. Onderzoek toont dat aan. En dat is echt niet te betalen. Nee. Maar we werken er wel hard aan. Want deze minister, samen met dit kabinet en met onze gedoogsteun... gebeurt er heel veel op het gebied van die kwaliteit. Er is net een kennisbasis voor die pabo's gekomen. En eigenlijk is het te gênant voor woorden dat we vanuit de Kamer met zoiets moeten komen. Een kennisbasis. We moeten minimaal dit en dat kennen en kunnen aan het eind van de opleiding. Maar goed, we gaan dat voorschrijven. Dan is het maar gênant, maar dan gebeurt het tenminste wat. U bent gerespecteerd Kamerlid, maar de mensen die wij hebben gesproken rondom u zeggen... het is wel jammer dat hij zichzelf een beetje belachelijk maakt... door met dingen te komen als... alle leraren moeten gevoelvarieerd worden, met u aangesproken. Ik geloof dat de Nederlandse vlag moet uithangen om onze cultuur. Ja, moet dan echt elke dag die rector met die vlag in de weer. Ja. Het ziet er leuk uit, maar zet u zichzelf niet een beetje buitenspel daarmee? Nee, ik denk want geen enkele motie van die aard heeft het gehaald in de Tweede Kamer. Nee, maar kijk, ik zou heel graag willen dat die moties worden aangenomen. Maar ik heb natuurlijk genoeg politiek realiteit dat ik weet dat dat niet gebeurt. En toch blijf ik dat doen, want ik wil per se duidelijk maken... dat het Nederlandse onderwijs echt naar een cultuurverandering moet. Er moet echt iets veranderen. Ik vind het ook heel jaren 70 hoor, om altijd maar je en jij te zeggen. Nee, je en jij te zeggen. Ik ben er nog niet tegengekomen, vandaar. Ja. Nee, maar dat je en jij zeggen en dat bij die voornamen noemen, dat is gewoon
dat past niet meer helemaal in deze tijd, denk ik. En ik denk dat het, weet je, een leraar is je mattie niet, weet je wel. Het is toch iemand die op enige afstand hoort te staan, professionele afstand, dat stond ik ook. En dat betekent helemaal niet dat die leerlingen daardoor niet meer een goede relatie met je kunnen hebben. Maar dat zijn ook mensen uit uw omgeving die zeggen, ja, hij heeft destijds die scholen achteruit zien gaan, althans zijn visie. Ja. En nu is zijn wraak. Is dat hij... Nee. Ja, sorry. Ja. Zeggen ze dat? Ja, zeg het maar. Wie is dat dan? Bas, bronnenbeschermer, ja. Doe je goed. Nee, maar zit daar niet iets in? Heeft u niet... Want ik kan me zo voorstellen, als u zo lang voor de klas staat... in het onderwijs werkzaam bent... ergernissen en chagrijn op elkaar stapelt over kwesties waarvan u denkt, dat gaat niet goed. En nu zit ik aan de knoppen. Nu kan ik een beetje de baas zijn. Nu ga ik al dit soort dingen ook eens aanpakken. Dat is toch... Ik neem aan dat daarom zit ik ook in de Kamer natuurlijk, absoluut. Maar er klinkt iets door van dat ik heel rancuneus nu mijn gram ga halen of zo. En dat is bepaald vindt dat de verkeerde kant op is gegaan. Ja, natuurlijk. Ja. Nee, maar dat valt me hier ook weer op. Hè. Die vlaghijzen en zo. Iedereen doet daar, het maakt het een beetje belachelijk en zo. Maar ik vind het wel heel belangrijk om die kinderen vanaf de basisschool mee te geven. Ja, maar waarom zou ze dan niet elke ochtend de Wilhelmus laten zingen? Ook? Dat zou toch hartstikke mooi zijn? Waarom niet? Ik weet toch dan kom je wel aan je €1040. Dat wel. Nee, maar kijk... Met triangel en tamboerijn, ik zie het al helemaal voor me. Het gaat natuurlijk toch ook om die identiteit, hè, van Nederlander zijn. Het onderwijs doet daar veel te weinig aan. Dat hele onderwijs dat wordt bevolkt door echte cultuurrelativisten. Hè. Alle culturen zijn gelijk, zijn allemaal even goed en zo. Maar ja, in onze ogen is dat natuurlijk niet zo. En wij zouden het heel erg op prijs stellen als die leerlingen gewoon eens trots gemaakt werden op dit land. Hè? Op wat wij bereikt hebben met z'n allen, op ons gezondheidsstelsel, op ons onderwijs, op onze infrastructuur, economie enzovoort. We zijn een fantastisch land en ik denk dat het onderwijs juist ook die Nederlandse tradities en die Nederlandse assets, zou ik maar zeggen, duidelijk maakt aan die kinderen. Dan hebben ze iets om naar te streven. Ja, de bevlogenheid is roerend. Ja. Maar nu is die leraren die gisteren staakten... Ja. Die hebben duidelijk gemaakt dat ze al die plannen niet gaan uitvoeren. Ja, nou ja, dat vind ik heel treurig. Die leraren hebben dat duidelijk gemaakt, maar wie dat ook heeft duidelijk gemaakt, dat is de VO-raad. En dat zijn de werkgevers in het voortgezet onderwijs. En die hebben op voorhand al gezegd, en dat is een belangrijke gesprekspartner voor de minister, die moeten dingen gaan uitvoeren. Hè? Zeg maar een soort raad van korpschefs. Ja. En die zeggen gewoon, ja minister, Tweede Kamer, u kunt wetten maken wat u wilt. En of die nou democratisch aangenomen worden of niet, wij voeren het niet uit, want we hebben er geen zin in. En dat vind ik werkelijk stuitend. Is dat niet een beetje zoals de PVV-houding heeft ten opzichte van het bekendmaken van de sponsors van de politieke partij? Namelijk dat wordt geëist, maar dat de PVV zegt, dat doen we niet. Terwijl het wettelijk aangenomen is. Op het moment dat die wet wordt aangenomen, zullen wij dat zeker doen. Want wij duidelijk willen maken. Daar heb ik gisteren de heer Brinkman heel wat anders over. Nee, maar goed. Kijk, liever de boete betalen, zei hij, dan dat we op dat verlangen ingaan. Ja. Dat is een democratisch besluit wat je dan niet respecteert. Besluit. Nee, oké, dat ben ik met u eens. Kijk, ik begrijp wel waarom Brinkman dat zegt. Hè. De PVV is niet een al te gemakkelijke partij om lid van te zijn. Het Tweede Kamerlid. Gewoon lid kan je niet worden. Nee, gewoon lid kan je niet worden. Nee, voorlopig nog niet. Nee, maar dat begrijp ik ook wel. Het gaat er mij om dat u zei dat het schandalig is dat de VO-raad zich niet houdt aan een democratisch besluit. Ja. Dus toen wees ik even op de houding van de PVV in deze kwestie. Ja. Vindt u het nog leuk? Ja, natuurlijk. Hartstikke leuk. Blijf zitten, we gaan over andere dingen praten. Ja, we komen... Ja, maar we moeten er maar eens met Brinkman opnemen. Goed, we nodigen hem uit. Bij deze. Bij deze.